I'm glad that we are now here on our third evening. Ik ben blij dat we hier nu onze derde avond kunnen houden. And I hope you follow well the steps on the mountain. En ik hoop dat u de stappen die we zetten op deze berg goed kunt volgen. Because we have to rise every evening higher in our understanding. Want iedere avond moeten we hoger komen met ons begrip. And I hope tomorrow night we are somehow on the top and can see the things from above. En dan hoop ik dat we morgenavond de top bereiken en dat we dan alles van bovenaf kunnen bekijken. So for those who are here the first time, a short repetition. En voor degenen die nu hier voor het eerst zijn, wil ik een korte herhaling geven. The life on earth is governed by laws. Het leven op aarde wordt beheerst door wetten. And these laws are changeable or not. Deze wetten kunnen die veranderd worden of niet? Yes or no? Ja of nee? No change. Nee, die kunnen niet veranderd worden. Never the natural law can be changed. Nooit kan de wet in de natuur veranderd worden. This is why it is good to know the law or not. Is het daarom goed om de wet te kennen, ja of nee? So it's important to know it, but it's not enough to know it. Het is belangrijk om het te kennen, maar het is niet genoeg om te weten. You need to fulfill it. Je moet er ook aan gehoorzamen, je moet er ook aan vervullen. Okay, so I showed that there are two basic laws that we need to understand. Ik heb laten zien dat er twee basiswetten zijn die wij moeten begrijpen. The first is that the cell has no energy of itself. Het eerste wat we hebben laten zien is dat de cel geen energie heeft van zichzelf. And it always comes from outside. Dat komt van buitenaf, altijd. And since the cell has no energy, it cannot damage itself. En omdat de cel geen energie van zichzelf heeft, kan het zichzelf ook geen schade toebrengen. So when we have a disease in our body, Als we dus een ziekte in ons lichaam hebben, the damage can never come from the cell itself. dan kan de schade nooit veroorzaakt worden door de cel zelf. Someone needs to do harm to this cell, Iemand moet schade aan de cel toebrengen, so that the cell does not function like it should. zodat de cel dan niet kan functioneren zoals het zou moeten. This is a very, very important principle and law that we have to understand. Dit is een heel belangrijk principe en een wet die wij moeten begrijpen. If we have that in our mind, we know that no disease can come by chance. Als we dat goed in ons verstand, in onze gedachten prenten, dan weten we dat de ziekte niet zomaar toevallig kan komen. And it's not a failure of nature En het is ook geen tekortschieten van de natuur or of the genes. of van de genen. It's the misuse of nature that brings disease. Het is het misbruiken van de natuur waardoor ziekte wordt veroorzaakt. And so I showed last night that we have 7 basic needs that govern the cell and our being. Gisteravond heb ik dus laten zien dat er 7 basisbehoeften zijn die het functioneren van de cel beheersen. So there are only 7, I didn't find more. Er zijn er 7, ik heb er niet meer dan 7 gevonden. And we came last night to see that love is the most important thing for the cell. En gisteravond zijn we tot de conclusie gekomen dat liefde het belangrijkste voor de cel is. Not only for the mind. Niet alleen voor onze geest. You see, I said that in psychology we see love as something important for the mind. In de psychologie dan beseffen we wel dat liefde iets belangrijks is voor onze geestelijke toestand. But for the cell, we have no clue that it is important. Maar voor de cellen, we hebben echt niet de gedachte dat het daar ook belangrijk is. But when we know the body, how it functions, and I showed a little bit how our brain is working. Maar als we enigszins weten hoe ons lichaam functioneert, en ik heb laten zien hoe onze hersenen werken. I showed that the most important organ, I call it organ. Ik heb laten zien dat het belangrijkste orgaan, ik noem het een orgaan.
that which is at the leading of life dat waar het leven geleid wordt, is the spirit dat is de or the geest. mind. En dat is de gezindheid, de geest. Yes? So I use sometimes this example. The body is an airplane. Soms gebruik ik dit voorbeeld. Het lichaam is als een vliegtuig. But can the airplane from itself fly? Maar kan het vliegtuig uit zichzelf vliegen? So what does it need? Wat heeft het nodig? Well, it needs a lot of things, but needed also a pilot. Het heeft van alles nodig, maar heeft het een piloot nodig? You see, this is what we have to understand. The plane needs, instead of food, we can say gasoline. Wat we moeten begrijpen is, het vliegtuig heeft van alles nodig. Bijvoorbeeld voedsel is de brandstof. But he cannot fly without someone flying him. Maar hij kan niet vliegen als er niet iemand is die het bestuurt, die het vliegt. So, in the cockpit, every wire comes together. En in de cockpit komen alle draden bij elkaar. And so in the cockpit is the cortex. En de cockpit is eigenlijk de cortex, de hersenschors. As every button comes to the cortex. En alle knoppen zitten eigenlijk daar in die cortex. So need the pilot be in the wing or somewhere else as in the cockpit? Moet de piloot dus ergens anders zijn, op de vleugel bijvoorbeeld, behalve dat hij in de cockpit moet zijn? Or the pilot needs to be just in the cockpit and he leads the whole plane. De piloot moet in de cockpit zijn en van daaruit kan hij het hele vliegtuig besturen. So he pushes a button and at the end of the plane something moves. Als hij ergens op een toets drukt, dan gaat er achter bij de staart iets bewegen. And the same it is in the human being. En zo is het hetzelfde in het menselijk wezen. The spirit is the pilot. De geest is de piloot. In the plane nothing can happen as the plane can nothing do except someone pushes a button and says do. In een vliegtuig kan er niets gebeuren tenzij er iemand is die op een knop drukt en zegt doe dat, doe dat, doe dat. So the spirit lives in the cortex and there all the buttons are and he pushes the button and my leg is moving. De geest leeft in de cortex en daar zijn alle knoppen en dan wanneer de knop gedrukt wordt kan mijn been bewegen. So this is an important thing that we should understand. Dit is het belangrijkste dat wij moeten begrijpen. We need oxygen, water, food, rest, warmth, sunlight for the plane. Wij hebben dus zuurstof, water, voedsel, rust, warmte en zonlicht nodig voor het vliegtuig. But love for the pilot. Maar liefde voor de piloot. And the pilot gives the key to the engine that it starts. En de piloot heeft de sleutel tot de motor die het aandrijft. And this is reality. The spirit starts the gene and then the gene puts all the rest of the cell in action. En dit is waarheid. De geest drijft de genen aan en de genen zetten alles in beweging. So, if we understand this, then we know that the genes do not make us sick, but he who turns them on or off. En dan, als we dit goed volgen, dan begrijpen we dus dat de genen ons niet ziek maken, maar degene die ze aan of uitzet. Okay, so I proved last night that we must have a spirit since we have two things in our lives that are contradicting itself. Ik heb laten zien dat wij een geest moeten hebben, omdat er twee dingen in ons leven zijn die tegenstrijdig zijn aan elkaar. So that's why we need to realize that we have a pilot and a plane. En daarom moeten wij dus beseffen dat we een piloot hebben en een vliegtuig. And responsible for the plane is always the pilot. En degene die verantwoordelijk is voor het vliegtuig is de piloot. So if the pilot cannot fly, who do we train? The plane or the pilot? Als de piloot dus niet kan vliegen, wie moeten we dan opleiden? De piloot of het vliegtuig? Or the pilot. To whom do I speak now? To the plane or to the pilot? Tot wie spreek ik? Spreek ik nu tot het vliegtuig of tot de piloot? I speak to the pilot. I want to reach the pilot.
Ik wil nu de piloot bereiken. Because if your plane, your body is sick, it's just you cannot fly. Als jullie vliegtuig, jullie lichaam ziek is, dan kunnen jullie niet vliegen. And you know flying is regulated by laws. En vliegen, dat is onderhevig aan wetten. You agree? Bent u het daarmee eens? Would you sit in a plane where the pilot has no idea of the law? Zou u in een vliegtuig willen zitten waar de piloot geen enkel idee heeft over wetten? He might know every button of the plane. Hij kent misschien alle knopjes in het vliegtuig. But imagine he does not know the law how to pilot that plane. Maar als hij de wetten niet kent die het vliegtuig beheersen als het vliegt. Would you sit in that plane? Zou jij erin gaan zitten? Would you? Zou je erin gaan zitten? Of course not, because you know the pilot needs the law. Want je weet dat de piloot een begrip van de wet moet hebben. He needs to know the plane. Hij moet ook het vliegtuig kennen. But he needs to know the law how to fly that plane. Maar hij moet ook de wetten kennen hoe dat vliegtuig gevlogen moet worden. And we get sick as humans, if I take this example, because we cannot fly our own airplane. En als we deze vergelijking doortrekken, wij als mensen worden ziek omdat we niet weten hoe het vliegtuig moeten laten vliegen. But we try to fly and boom, fall down. Maar we proberen toch te vliegen, maar het stort neer. And this is where we need to train the pilot. En daarom moeten wij dus de piloot opleiden. And I say to you that we do not do the mistake in flying because we want to do a mistake. En ik zeg je nogmaals, wij maken geen fouten in het vliegen omdat we dat willen. It's just that we don't know the law. Het is omdat wij de wetten niet kennen. You see, when a person comes to me and he smokes and is addicted to any drug. Komt iemand naar mij toe en hij is verslaafd aan sigaretten, of nou, welke drug ook, welke substantie ook. Would it be enough to tell him not to smoke anymore? No. Zou het genoeg zijn om tegen hem te zeggen, je mag niet meer roken? No. Would it be enough to tell him you don't need to drink anymore? Zou het genoeg zijn om tegen hem te zeggen, je moet ophouden met drinken? You see, I don't tell that to my patient. Weet je, ik zeg dat niet tegen mijn patiënten. Because I know if they stop drinking, they take chocolate. Want ik weet dat als ze dan ophouden met drinken, dan gaan ze gelijk chocolade Or eten. they do something else instead. Of er komt iets anders voor in de plaats. Because you have not taken away the roots of why they do what they do. Want je hebt niet de wortel aangepakt waarom ze doen wat ze doen. So addiction has a cause. It is not I mean it's not the bottom. It is just the fruit of something. De verslaving heeft een oorzaak. En dat is niet de grond waar er is nog een diepere oorzaak. So for me it would not be enough to tell them don't smoke anymore. Het is dus voor mij niet voldoende om tegen ze te zeggen, Don't drink niet anymore. meer, drink niet meer. Because I would overwhelm him with this kind of question. Want ik zou die persoon overweldigen met dat type adviezen. I have patients that their spouse is addicted to alcohol. Ik heb patiënten waarvan de echtgenoot verslaafd is aan alcohol. And there are not a few. En dat zijn er niet weinig. There are many. Er zijn er vele. And if your spouse is addicted to alcohol, En als je echtgenoot verslaafd is aan alcohol, what would you try all the time to do? wat probeer je dan de hele tijd om te doen? To keep him from drinking. So Oh, you wacht hide the alcohol. Je verstopt de flessen met de drank. When you see him, you drink again. En als je hem ziet, dan beschuldig je hem van, je bent weer aan het drinken geweest. And how is the reaction of the spouse? En hoe reageert hij daarop? Or you say, oh, you dear love, you love me so much. Oh, mijn liefje, je hebt me zo lief. That you take away my bottle. Dat je dus mijn fles verstopt. Is that a reaction? Is dat de reactie? You see, I was addicted to TV. Ik was verslaafd aan televisie kijken. And my wife wanted to help me to get away from that En addiction. mijn vrouw wilde dat ik daar vanaf zou komen. So one day, she cut the wire. Op een dag knipte ze de draden door. Now what do you think? How have I reacted? En wat denk je, hoe reageerde ik daarop?
Have I seen that as an act of love toward me? Zag ik dat als een liefdesdaad tegenover mij? Have I said, oh, my wife, you really love me? Ja, mijn vrouw, je hebt me echt lief. Do I do that? Doe ik dat? It's just the opposite. Nee, het is tegenovergesteld. Yes? I still see that wire cut. Ik zie nog steeds hoe die draad doorgeknipt werd. Because it was something that she only once did. Het is iets wat ze maar 1 keer heeft gedaan. Because probably, I don't know how I reacted then, but not very nice. Ik weet nog niet precies meer hoe ik erop gereageerd heb, maar het was niet Not very loving. En niet liefdevol. So we need to understand that if a person is addicted, there is a cause for it. We moeten dus begrijpen dat als iemand verslaafd is, dan is daar een oorzaak voor. And if you don't show and have understanding to remove the cause, you do not help the person, you're just putting a heavy load on him that he already has. En als je dus geen begrip toont over die oorzaak om die weg te nemen, dan leg je alleen maar een grotere druk op die persoon. And this is why we have to understand humanity. En daarom moeten wij het mens zijn begrijpen. We have to go to the bottom of the problem. We moeten naar de bodem van het probleem gaan. And the bottom of the problem is love. En de bodem van het probleem is liefde. Because there is no addiction except for the need of love. Er is geen enkele verslaving behalve de behoefte aan liefde. Every addiction for alcohol, for cigarettes, every addiction is because of the sake of love need. Elke verslaving, of het nou sigaretten of drank of drugs is eigenlijk een verslaving met een behoefte aan liefde. The pilot is in need. De piloot heeft een behoefte. And he tries to remove that need. En hij probeert die behoefte op te lossen. But with the wrong thing. Maar met de verkeerde dingen. And so, of course, he's not happy and he goes in this toward the crash. En natuurlijk wordt hij dan niet gelukkig en dan gaat het in een duikvlucht naar het neerstorten. So we need to help him. Maar we moeten hem dus helpen. Get the balance. Om opnieuw de balans te vinden, om te kunnen vliegen. Okay, so love is the most important. Dus liefde is het allerbelangrijkste. It governs everything in our life. Het beheerst alles in ons leven. You see, when a person rises in the morning, the first thing is his need of love. Als iemand opstaat in de ochtend, is het eerste behoefte aan liefde. What we do if we go to the bathroom and make our hair nice, it is because of love. Als we naar de badkamer gaan en we maken ons uiterlijk aantrekkelijk, dan is dat vanwege liefde. We want to be accepted. We willen geaccepteerd worden. We want to be loved. Wij willen geliefd worden. But let us now go into the lecture. Maar laten we dan nu aan onze lezing van vanavond I gave a homework. Ik heb huiswerk opgegeven. And before I come to the homework, I want to fill out this part of my diagram. Voordat we aan het huiswerk beginnen, wil ik nog een deel van het diagram invullen. If we see in the diagram, we have the basic need. In dit diagram hebben we de basisbehoeften. It's the oxygen. Dat is zuurstof. And the only way that oxygen can come into the body is the lung. En de enige manier waarop zuurstof in ons lichaam binnenkomt is door de longen. And now we come to the what to do. How can we get oxygen through the lungs into the blood? Nu komen we bij het deel van wat we moeten doen. By Hoe what krijgen wij de zuurstof action? in ons bloed? Met welke handeling gebeurt dat? I raise on this, so don't get afraid. So what have we to do? Wat moeten we dus doen? Breathe, yes? We moeten ademen. Breathing, okay? What do we have to do for water to get into the Wat stomach? moeten wij doen om water in onze maag te krijgen? We moeten drinken. What do we have to do for Wat moeten we doen food om should get in the stomach? voedsel in onze maag te krijgen? Moeten we eten.
eating. To get sleep, what do we have to Wat do? moeten we doen om rust en slaap te krijgen? We have to lay down, yes. We moeten gaan liggen. To have enough warmth, what we can Om do. voldoende warmte te hebben, wat moeten we dan doen? So we have to keep always the 37 degrees Celsius. We moeten 37 graden Celsius handhaven. So we can warm up Dus we moeten opwarmen. or cool down. Of we moeten afkoelen. Depends on how the circumstances Dat are. ligt aan de omstandigheden. So sunlight, we can stay exposed to sun. Zonlicht, we moeten ons blootstellen aan het zonlicht. But that goes, I said here, I just put sunlight here as to fulfill the, to be complete. En het zonlicht dat staat er omdat ik volledig wil zijn. So now the big thing is, what does the spirit need to do that the body has love? Wat moet de geest dus doen, zodat het lichaam liefde ontvangt? What does he have to do? Wat moet hij doen? What does he have to do? Wat moet hij doen? There is an action. Er is een handeling. What does the spirit do? Wat doet de geest? Give love. Open. Go to the root. Ga naar de basis. The first thing that de he oorsprong, does. de wortel. Wat is het eerste? What is the first thing that the spirit does? Wat is het eerste wat een geest doet? Think. Think. Denken. Is that thinking? Denken. Thinking, yeah. So I can thinking. Denken. Yes. I mean that's the action that the spirit does. Dat is de handeling die de geest doet. He has first to think, Hij moet eerst denken. and the thought comes then out as a word En die gedachte die komt eruit als een woord. or a deed Of een daad. or a moving. Yeah. Of een beweging. But you see, without any thought, I cannot move. Maar zonder een gedachte kan ik niet bewegen. Yeah. There must be the spirit needs to think. Het eerste is dat de geest het nodig heeft om te denken. So are we all thinking? Zijn we allemaal aan het denken? Yes or no? Ja of nee? Oh yes. The one Yeah. who does not think is dead. Degene die niet denkt is dood. Yes, because we are dead when we do not think anymore. Pas als we dood zijn, dan denken we niet meer. Now, we will come back what we have to think. But first, we go into the homework. We zullen nog terugkomen op wat we moeten denken, maar nu komen we eerst bij het huiswerk. What kind of energy is that which with the human being functions? And what is the most important energy there is? The most energy. Wat is de energie waardoor het menselijk wezen functioneert? En wat is de belangrijkste energie waardoor het menselijk wezen So functioneert? which is that energy that flows through the nerves? Wat is de To help you a energie little die bit. door de zenuwen heen gaat? Wat is die energie? Have anyone thought about it Heeft iemand daarover nagedacht? from last night? Electricity. Well, there are young men. Elektriciteit. Yes. You see, we are like an iPhone. Wij zijn net als een iPhone. What is this functioning? Waarop functioneert een iPhone? With what? Waarmee functioneert het? Elektriciteit. Electricity. And a human being functions in the most important is electricity. En het functioneren van het menselijk wezen, daarin is het belangrijkste elektriciteit. Did you know that? Wisten jullie dat? We are electrical beings. Wij zijn elektrische wezens. You see, all muscles. How many muscles have we? Alle spieren, hoeveel spieren hebben wij? Every muscle needs to be directed from a nerve, and every nerve is coming to the muscle with an electric impulse.
alle spieren moeten aangedreven worden door de zenuwen en de zenuwen die krijgen hun impulsen door elektriciteit. What is the second energy that we have in our body? En wat is het tweede energie die wij nodig So hebben? we have only two basic. I mean, we have the electricity that flows from the cortex through the nerve, and then at any synapse it changes in biochemistry, and then it goes to the other part, and then it changes again in electricity and goes further. Now a little bit. So, electricity flows through the nerve. Elektriciteit gaat door de zenuwbanen. And when it comes to a connection, to a, Wanneer het dan bij een how you knooppunt call this in komt, English, a kreuzung. ja, Yeah. het komt bij Yeah? een punt. Yes? Then the end gives out some chemical. Dan het einde van die zenuw geeft een chemische impuls. And then that impulse either goes to the muscle or it goes to another nerve that then goes again with electricity forward. En dan bij dat einde gaat er dus een chemische impuls uit en die gaat of naar de spier toe of het gaat naar een andere zenuw die de boodschap weer verder meeneemt. So every cell needs electricity. Dus elke cel heeft elektriciteit nodig. Without electricity, nothing, no stofwechsel Zonder elektriciteit is geen stofwisseling mogelijk. is possible. Dat is Yeah, onmogelijk. So electricity is important. Dus elektriciteit is heel belangrijk. Now I put a second question. Nu de tweede vraag. Where does the electricity come from? Waar komt die elektriciteit vandaan? Who makes the electricity? Wie maakt de elektriciteit? Pardon? All the above. It is by thinking we produce electricity. Door te denken produceren wij elektriciteit. So our cortex is a battery. Dus onze cortex is een batterij. And there the electricity is produced by thinking. En de elektriciteit wordt geproduceerd door te denken. So the spirit produces the electricity. Dus de geest produceert elektriciteit. That's why from there the nerves are led. En daarom gaan de zenuwen daarvan uit. These are very simple things, aren't they? Dat zijn eenvoudige dingen. But we have never thought about it. Maar daar hebben we nog nooit over nagedacht. But they are known to every, Maar- I hope to every young person that knows a little bit of. Maar ze zijn bekend bij iedere jonge persoon die enige kennis heeft. Yes, every cell needs electricity, and the human cell gets the electricity from the cortex. Elke cel heeft elektriciteit nodig en alle cellen ontvangen hun elektriciteit vanaf de cortex. So this is why it is so important that we think. En daarom is het zo belangrijk dat wij nadenken, dat wij denken. Now you see, I had a patient that had some problems, and she went to a treatment where she went into some kind of meditation. Er was een patiënt die bij mij kwam en die had wat problemen, maar ze ging naar een plaats waar ze ging mediteren. So, and they had to meditate, or they had the exercise to not think. En een van de opdrachten die ze daar moesten uitvoeren is zich niet te denken. For 2 weeks. 2 weken lang niet te denken. So they were there, and she did this training. En ze was daar en She did this training 2 weeks not to think. I don't know how that happens, ze werd but getraind om 2 weken lang niet te denken. 2 weeks. 2 weken. What happens when she got home from these 2 weeks? En wat gebeurde er toen ze na die 2 weken thuis kwam? The first night, De eerste avond, after she
got home, she lost her mind. Ze verloor haar verstand. She De got eerste crazy. avond. Ze ging helemaal door het lint. And her husband had to take her to the psychiatry. En haar man moest haar meenemen naar een psychiater. Now, how stupid can people be not to think? Hoe dom kun je zijn om niet te denken? Excuse me this expression, but it needs a lot of not thinking to go in a place, to do anything, to shut down your spirit. Het is een sterke uitdrukking, maar het is toch nogal wat om naar een plaats te gaan waar je denken wordt uitgeschakeld. When he is the one that gives life to the body. Wanneer we weten dat dat hetgene is wat het leven aan het lichaam schenkt. You see, the better we think, the better we live. Hoe beter we The denken, better energy we have. hoe beter we leven, hoe meer energie we hebben. It's so important to understand that. Dat is heel belangrijk om te begrijpen. Our body needs power. Ons lichaam heeft levenskracht nodig. He needs electrical power. Het heeft elektrische kracht nodig. And this comes by right thinking. En dit komt door de juiste manier van denken. And we can prove this again. I proved it last night that the electrical storm, the electrical in the nerve, you know, the nerve knows nothing. You know that? We kunnen dat bewijzen. Gisteren hebben we het ook laten zien. De zenuw op zich weet niets. The spirit through the nerves just sends an electricity. Wat de zenuw doet is stuurt een elektrisch signaal door de zenuwbanen. And if it's the right, then the cell is very well off. And if it's the wrong electricity or non-electricity, then it gets sick. En de cel, het gaat goed met de cel als het juiste signaal verzonden wordt. En als het juiste signaal niet overkomt, dan wordt de cel ziek. Now these are technical things, but they are nice. Dat zijn technische zaken, maar het is goed om te weten. But now come to life. Maar nu komen we bij het leven. What? You see that we have to breathe. And we have to breathe the oxygen. But can we breathe also something that is not good? We hebben het voorbeeld van het ademen. We moeten zuurstof inademen. Maar kunnen we ook iets inademen dat Yeah? niet goed is? So, can we kill ourselves by breathing? Kunnen we onszelf dus doden door iets te ademen? Ja. Absolutely. Can we kill ourselves by drinking? Kunnen we onszelf doden door iets te drinken? So you see, you can keep yourself alive by drinking, but you also can kill yourself by Je drinking. ziet dus dat je jezelf in leven kunt houden. Can you kill yourself by eating? Ook doden. Kun je jezelf in leven houden door te eten? Yes. So you see, Of doden. you have to keep that which is necessary to breathe, to eat, to drink, to sleep, you know, at the right time. You have no choice if you do it different. Het is dus, je moet je houden dus aan wat nodig is om te eten, te slapen, te ademen. En datgene wat nodig is, houdt je in leven. The body is fixed. The cell has no choice to change. Het lichaam is vast gegrond. En de cel heeft niet de optie om te veranderen. You eat the wrong thing, you have the wrong answer in the cell. You drink the wrong thing, you have the wrong answer. So you think the wrong thing, you have the wrong answer in the Als je dus het cell. verkeerde eet, dan heb je het verkeerde antwoord. Als je het verkeerde drinkt, dan heb je het verkeerde reactie in de cel. Maar zo is het ook met als je het verkeerde denkt, heb je de verkeerde reactie in de cel. Now, I know that you have had a lot of seminars about what to eat, not to eat, drink, and so on. Ik weet dat jullie al heel veel seminars hebben gehouden over wat je wel of niet zou moeten eten en drinken. So let us come just to the point that is most important. Laten we dus nu komen bij het punt wat het allerbelangrijkste is. I think if you think right, you eat right. Ik denk als je juist denkt, dan zul je ook juist eten. And if you think right, you drink right. En als je juist denkt, dan zul je juist drinken. Because from the pilot, everything goes to the plane. Want vanuit de piloot gaat alles door het hele vliegtuig. That's why we just need to know what do we need to think. En daarom moeten we dus weten, wat moeten wij denken? Or what do we not need to think. Of wat moeten we niet denken? That the body should be fed Waarmee het lichaam gevoed zou moeten worden. right electrical energy.
En om de juiste elektrische energie te ontvangen. Now, here, I found an amazing thing. En hier heb ik iets wonderlijks ontdekt. If I would ask you, what do we need to think to have love in our body? Als ik jullie vraag, wat moeten wij denken om liefde in ons lichaam te krijgen? How many answers would I get from you? Hoeveel antwoorden krijg ik dan van jullie? One or many? Mee of vele? Well, I want to prove you I would get only one. Ik zal je vertellen, ik krijg er maar één. Every one of you would give me the same answer. Iedereen van jullie geeft mij hetzelfde antwoord. You wouldn't have thought that, or would you? Dat zou je gedacht hebben. That's how our mind is very deceptive. Onze geest misleidt ons soms. But I found only one point, that every one of us is mistaken. En er is één punt waar iedereen van ons een fout maakt. But that makes it simple, isn't it? Maar dat maakt het eenvoudig. It makes it very simple what you are allowed to think and not. Het maakt het heel eenvoudig wat je mag denken en wat je niet Yes or mag no? denken. Ja? Are you with me? Begrijpen jullie mij? Okay, now what did I find out? That all human beings think how they feel love to their body. Wat heb ik dus gezien? Hoe denken alle mensen, hoe ervaren ze liefde naar het lichaam? So, let's picture it. Laten we het ons voorstellen. And so, we need food, yes? We hebben voedsel nodig, klopt? And for the food we have a cup. We can say that is the stomach. Voor het voedsel hebben wij iets nodig, dat is als de maag. What? Yes, we have this bottle, okay? That's the stomach. And for love, En voor liefde, we have also a bottle that we call heart. daar Yes? hebben we ook een soort van een vat waarin het komt en dat is het hart. Okay, but it's not the heart from Dat is niet het from hart. the body. We know letterlijk it het hart. must be in the cortex. So we can write their will, but we will see Het that. is in de cortex van de hersenen en het is net als onze wil. But we will see the will is only a little part of the heart. Maar de wil is alleen maar een deel daarvan. Het hart is ons. Okay, so we have two bottles. We need to fill them. We hebben dus twee vaten die gevuld moeten worden. And the question that I put to my page and I put to you is, who is responsible to fill up your stomach? En ik vraag mijn patiënt en ik vraag jullie, wie is er verantwoordelijk voor om de maag te vullen? Who? Wie? Wij zelf. So me, okay? Ja, wij zelf. To how many percent? Voor hoeveel procent is dat zo? 100%. Voor 100%. Are we all the same? Zijn wij allemaal hetzelfde? Anyone against? Is iemand iets op Okay. tegen? So all of us are responsible to fill their stomach 100% by what action? Dus iedereen is verantwoordelijk 100% om de maag te vullen. Waardoor? Door welke handeling? Eating, Door te okay? eten. Now this is clear for all of us. Dit is voor ons allemaal heel duidelijk. And now we come to the second bottle. Nu komen we bij het tweede vast. So who is responsible to fill up your heart with love? Wie is er dus verantwoordelijk om jouw hart te vullen met liefde? So you see, some people are, Sommige mensen how can I say, they follow this idea. die volgen deze gedachte. You see, I make this on purpose. Ik heb dit met opzet zo gezegd. Because I would like you to understand that it must here be the same. Want ik wil dat Must je it not? begrijpen dat het precies hetzelfde is bij het andere. Yes or no? Ja of nee? We sometimes say, well, me. Yes? Sommigen zeggen ja, ik. They say, I say, how many percent? En dan vraag ik voor hoeveel procent? And they say, well, here 100%, then Daar 100%? it must here be Dan also is het daar ook 100%. 100%. Huh? And I say, yes, you're right. En dan zeg ik ja, je hebt gelijk.
So, by what action? Maar waardoor? Door welke handeling? By what action? By loving. By loving, yes! Door lief te hebben? Ja. Now usually I have patients before me sitting. Normaal gesproken heb ik patiënten voor mij. And they have a lack of love because I wouldn't talk to them about een love. gebrek aan liefde, daar heb ik al met ze over gesproken. Now if they know how to do it, how they are sick? Maar als ze dan weten hoe het moet, waarom zijn ze dan ziek? I once got a patient, and I love this story. Ik heb eens een patiënt gevraagd en ik vind het een goed verhaal. He's an elderly person, about Het is een I think oudere he's persoon, 60s he was, I cannot Ongeveer remember his age exactly. ik weet het niet precies. But he came very upset to me because he had a dizziness for 1 month. Deze was een beetje boos op mij, want hij had een... Schwindel. Dizziness. Oh, hij was duizelig. Al een maand lang was hij duizelig. So he was dizzy and he said, I was to doctors and they gave me some medication and they do not work. En hij zei, ik ben al naar verschillende dokters geweest, ze hebben mij medicijnen gegeven, maar die werken niet. Now when medications do not work, I'm very happy. En als medicijnen niet werken, dan ben ik daar eigenlijk al blij om. You understand me? Begrijpen jullie mij? Thank God that there are diseases where medication doesn't work. Gelukkig zijn er ziektes Very happy waar about it. medicijnen niet werken. Because we just try to anesthetize the body to not feel anything anymore. Want wat die medicijnen doen, is het lichaam ongevoelig maken, zodat het niets meer kan ervaren. There are many medications for dizziness, but they do not work. Er zijn vele medicijnen voor duizeligheid, maar ze werken niet. And if the body doesn't want to make you dizzy, you can take whatever you want. He still will make it. En als het lichaam je duizelig wil maken, dan kun je nemen wat je wil, maar het zal nog steeds zo zijn. Now, I said to him, look, you need to understand why you are dizzy. En ik zei tegen hem, je moet begrijpen waarom je duizelig bent. And I said, you have a conflict. Je hebt ergens een strijdpunt, een conflict. And the man looked to me, En die man keek mij aan and he started to laugh. en hij begon te lachen. Oh, well, that's nice. Hij zegt, nou ja, dat is aardig. He says, it's true, I have a conflict. Hij zegt, ja, maar het is waar, ik heb een conflict. I said, okay. Ik zeg, goed. He said, my conflict is with my mother-in-law. En mijn conflict, mijn strijd is met mijn schoonmoeder. Are they usual here in Holland with mother-in-law? Ja, dat is zo'n conflict hier in Nederland ook. I see that the mother-in-law is everywhere the same. Ik zie dat de schoonmoeder overal hetzelfde is. Now what happened to him was the following. Wat er met hem gebeurde was het volgende. He repaired the house of his in-laws, his parents-in-law. Hij deed reparaties aan het huis van zijn schoonfamilie. And he did renovate it and made it very nice. Hij heeft het heel mooi hersteld. Because they promised when they die, they will give the house to his wife, their daughter. Want ze hadden beloofd dat als ze zouden sterven, dan zou het huis naar hun dochter gaan. So he did it best. Dus hij deed het op de mooiste manier. And one day after he did this, he speaks to a neighbor of him. En op een dag nadat hij dat gedaan heeft, heeft hij met een buurman gesproken. And the neighbor says to him, do you know the plans of your mother-in-law if her husband dies before her? Weet jij van de plannen die jouw schoonmoeder heeft als haar man eerder sterft dan zij? You see, the mother-in-law had another son, but that she had before she married this man, where she has that one daughter. Want deze schoonmoeder had nog een zoon van een vorig huwelijk. And this other man was not really successful in his life. En deze man was niet zo heel succesvol in zijn leven. And she says, or that's what the neighbor said, your mother-in-law, if her husband dies before her, will give the house to this man, to her son, En die buurman not zei to her van, daughter. als jouw schoonvader sterft voor je schoonmoeder, dan zal je schoonmoeder dat huis schenken aan haar zoon uit het vorige huwelijk. Now, how would you react? Hoe zou je daarop reageren? If you put all your energies to repair that nice house. Als je al je energie gestoken hebt om dat mooie huis zo op te knappen. And mother-in-law changed her mind. En de schoonmoeder die verandert dan van gedachten.
But why does the body make dizziness to him? Maar waarom maakt zijn lichaam hem dan duizelig? What is he doing wrong? Wat doet hij dan verkeerd? Because he just gets an information. He gets a spiritual information, yes? Hij krijgt geestelijke informatie. It's only a mind thing. Het is iets in de geest. Only a spiritual information that he gets. Het is allemaal geestelijke informatie die hij ontvangt. And he reacts on that information. And interestingly, you know where the dizziness comes from? En hij reageert op die informatie. En weet je waar de duizeligheid vandaan komt? Who makes the dizziness? The cortex or the limbic system? Wie maakt de duizeligheid? Is dat de cortex of het limbic systeem? Limbic. The limbic system makes the Het dizziness. limbic systeem. Because here the body reacts on what he thinks up there. Want daar reageert het lichaam wat hij denkt daarboven. Our diseases come all from the limbic system. Alle ziekten komen van het limbic systeem. Yes? We have to understand the limbic system reacts on the energy that comes from the cortex. But it reacts only on the electrical energy that comes from Het it. limbic systeem reageert op de informatie die komt van de cortex en het reageert op de elektrische impulsen die daar vandaan komen. So, the body says, you hurt me. Het lichaam zegt dus, je hebt me pijn gedaan. What does the body expect from this man to think? Wat verwacht het lichaam dat deze man zal denken? What does it expect to think? Wat verwacht het lichaam About his mother-in-law. over zijn schoonmoeder? Why does the body not accept his anger Waarom aanvaardt het lichaam zijn boosheid niet and makes him dizziness? en maakt hem duizelig? Or he could have all kinds of other things, a headache or back Het pain, had ook iets anders kunnen stomach zijn. pain. Maagpijn, rugpijn. He could have anything, but Het had van in alles his kunnen zijn. case, his body said dizziness. Maar in zijn geval was het dus duizeligheid. And it was funny, he had his dizziness only when he sat down and rest. When he was working during the day with his chainsaw, he had no dizziness. En het opvallende was dat hij pas duizelig werd als hij ging zitten om te rusten. Als hij overdag bezig was met de kettingzaag, had hij nergens I last said, van. when I come home and sit down, it takes me. Als ik dus thuis ga en ik kom en ik ga zitten, ja, dan begint het. The body is very funny. I tell Het you. lichaam is heel vreemd soms. He knows how to speak so that we might understand. But do you think that man understands his body? Maar het lichaam spreekt zoals wij het kunnen, zodat wij het kunnen begrijpen. Maar begreep deze man zijn lichaam? Yes or no? Ja of nee? No, he doesn't understand what he makes wrong. Nee, hij begreep niet wat er verkeerd was. Because he's convinced he's right. Want hij Is denkt hij- dat hij gelijk heeft. But what is his problem? Why does he react on mother-in-law? Maar wat is zijn probleem? Waarom reageert hij zo op zijn schoonmoeder? What does he expect from his mother-in-law? Wat verwacht hij van zijn schoonmoeder? Honesty. He expects from his mother-in-law to fill his love tank. Hij verwacht dat zijn schoonmoeder zijn liefdesvat vult. He wants to be loved by his Hij wil mother-in-law. geliefd worden door zijn schoonmoeder. Do you want to be loved? Wilt u geliefd worden? Is anyone here who does not want to be Is er loved? iemand die niet geliefd wil worden? Except me. Oh. You see, if I think that I need to be loved so that my tank is filling up, who needs to love me? Als ik dus denk dat ik geliefd moet worden om mijn vat vol te krijgen, wie moet er mij dan lief hebben? Who needs to love me? Wie moet mij dan lief hebben? Other people. Andere mensen. You see, other people. Andere mensen. Others have to do something that I might feel well. Is that correct? Anderen moeten iets doen zodat ik mij goed voel. Klopt dat? And we can put here wife or husband or child
or God, whatever we put We here. kunnen hier van alles invullen. Man, vrouw, kind, God. We all think we need to be loved. We denken allemaal dat we geliefd moeten worden. Would you ever think that this thought is the root of all evil? Zou je ooit denken dat dit de oorsprong, de wortel van alle kwaad is? Would you ever think that? Zou je dat denken? Yes or no? Ja of nee? You won't think that. Je komt daar niet op, je denkt dat niet. You see, the thought to be loved, De gedachte om geliefd te the worden, expectation to be loved, de verwachting om geliefd te worden, is something that in reality is impossible. dat is in werkelijkheid onmogelijk. Do you ever want to be blessed by someone? Wil je ooit, No. wil je ooit omhelst worden No, door iemand? no. I just made up a word. Do you ever want that someone breathes instead of you? Wil je ooit dat iemand voor jou in plaats van jij ademt? Yes or no? Ja of nee? Is it possible that anyone can breathe instead of you? Is het mogelijk dat iemand anders voor jou ademt? Is it possible that anyone can drink for you? Kan iemand anders voor jou drinken? Is dat mogelijk? Is anybody here that can eat for the other person? Is er iemand hier die kan eten voor een ander? Can you sleep for the other Kun person? je slapen voor een ander? So can someone else think for your body? Kan iemand anders denken voor jouw lichaam? Yes or no? Ja of nee? Of course not. Because you see, if you follow the path, love is that what the body needs. Als je dus het And pad the spirit. volgt, dan is liefde wat het lichaam nodig heeft door The de spirit geest. is the organ that needs to put it into the gene. En de geest is het orgaan dat het bij de genen moet brengen. And the only action the spirit can do is by thinking. En de enige handeling die de geest kan doen, is denken. So can anyone think for you? Kan er dus iemand in plaats van jou denken? Does the limbic system of you feel anything what another person thinks? Voelt jouw limbic systeem iets wat een andere persoon denkt? So you see that's not possible. Dat is niet mogelijk. But even though we rationally think and understand to be loved is an illusion, we cannot help. Dus ook al beseffen we dat geliefd worden een illusie is, toch kunnen we er niets aan doen. All of us would write here to be loved. Wij zouden hier allemaal schrijven, geliefd worden. When I speak with patients and ask them about their history, they all said, well, yes, I got enough love, my parents love me. Als ik zo met mijn patiënten praat over hun geschiedenis, dan zeggen ze ja, mijn ouders hadden mij lief. See, all people understand that the filling of their heart is by someone else. Alle mensen begrijpen dus dat het vullen van hun hart gebeurt door iemand anders. But when I ask them, what is love? Maar als ik hun vraag, wat is liefde? Is it giving or is it taking? Is het dan geven of is het dan nemen? So all people say it's giving. Dan zeggen ze allemaal, het is geven. So that's why they go to their neighbor and says, you have to love me. En daarom gaan ze naar een buurman en zeggen ze, je moet mij lief hebben. You see, every conflict is a demand on the other person, you are obliged to love me. Elke strijd, elk conflict is een eis aan de ander. Je moet mij lief You hebben. need to fulfill my need. Je moet mijn behoefte vervullen. We moeten even pauzeren. Okay. So, we would never have a conflict Wij zouden dus nooit een conflict hebben with another person met iemand anders if we would not like to be loved by him. als wij niet de behoefte hadden door hem geliefd te worden. You see, we so see love. Love is something that is giving. Wij zien liefde dus zo. Liefde is geven. But is it my giving or the giving of the other? Dus is het mijn geven of het geven van een ander? We think it's the giving of another. Wij denken dat het het geven van een ander is. That's the most basic thing. Dat is de basis.
I had one young lady, she was 24 years old and had a boyfriend for 5 years. Ik kende een jonge vrouw, 24 jaar, ze had sinds 5 jaar een vriend. And she says, I tell my boyfriend every day I love you. Elke dag zeg ik tegen mijn vriend, ik hou van je. And he says to me maybe once a month. En hij zegt het misschien maar 1 keer per maand tegen mij. Married ladies know that. Vrouwen die getrouwd zijn, die kennen dat. Men shut down when they are married. Mannen die worden stil als ze getrouwd zijn. So, why does this lady tell every day to her friend that she loves him? Waarom zegt deze vrouw iedere dag tegen haar vriend dat ze van hem houdt? She wants to be loved. She wants to Want hear it zij from wil him. verliefd worden, zij wil het van hem horen. She doesn't live from what she says. Ze leeft niet van wat zij zegt. Her saying is just a, oh please tell me that you love me. Elke keer als ze het zegt, zegt ze eigenlijk van, alsjeblieft zeg het ook tegen mij. And she does not realize that she is dependent on his love, that she exists. En ze heeft het niet in de gaten dat ze afhankelijk is van zijn liefde voor haar bestaan. That's why she every day say, but if she would really love him, how would we know that she loves him? Ze zegt het dus elke dag, maar hoe weten we nou dat ze echt van hem houdt? If you know how love functions. Jullie weten toch hoe liefde werkt? If she would say every day, I love you. Als ze elke dag zegt, ik hou van je. And from her words, where do you know that she does not say it from her, but to hear it? Where do we know that she wants to hear it? Merk je dat in haar woorden, dat zij het niet zegt vanuit haarzelf, maar dat ze van hem wil horen? Why do we know that she does not say it freely? Hoe weten we dat ze het niet vrijuit zegt? Because she counts. Omdat ze telt. How often he says it. Hoe vaak hij het zegt. If you don't count, you love. Als je niet telt, dan heb je lief. If you count, you don't love. Als je telt, dan heb je niet lief. You want to be loved. Dan wil je verliefd worden. You just say it Je zegt het to get it. om te krijgen. Good or not good? Is dat juist? Not very good, because maybe one day another person comes. Dat is niet zo goed, want misschien komt er op een dag een ander. His tongue might be a little bit more loose. En zijn tong zou een beetje losser kunnen zijn. And then what changes? En wat verandert er dan? Twice a month is better than once. 2 keer per maand is altijd nog beter om het te horen dan 1 keer per maand. No? Ja. And so she changed her mind. En dan verandert ze van gedachten. And where is that love that every day says, oh, I love you? En waar is dan die liefde die elke dag zei van, oh ik hou zo van je. Het is gewoon verdwenen. It's gone. Because it was not there. Want het was er in werkelijkheid niet. She lives in her mind from what he says. Ze leeft in gedachten van wat hij zegt. Her spirits feed from his words. Haar geest voedt zich op zijn woorden. Not very smart, is it? Dat is niet zo slim. Yes or no? So, I came to understand that we as humans live in a absolute dependency on each other. Ik heb dus begrepen dat wij als mensen compleet, volledig afhankelijk van elkaar leven. Just for the cause of love. Alleen vanwege de liefde. If this is me, Als dit ik ben, and this is here my mother, en hier is my mijn father, moeder en mijn vader, my wife, mijn vrouw, children, mijn kinderen, brothers, broers, dog, whatever. Why do we have a relationship with them? waarom hebben wij dan een relatie met hem? Because I love? Omdat ik lief heb? Or because I need them? Of omdat ik hem nodig heb? Oh, I know this answer. And it comes both. Ik ken dit antwoord als het beide is. Now we need to understand Wij moeten begrijpen, there is
a certain dependency on each other, like I need someone who fixes my car. Er is een afhankelijkheid van elkaar. Ik heb iemand nodig die mijn auto repareert. Does it count who fixes my car? Telt het dat mijn auto gerepareerd moet worden? Yes or no? I can do anyone who can fix cars. Iedereen kan auto's repareren. I have to go, someone needs to give us the electricity and all. Ik moet ook naar iemand toe gaan die mij elektrische leidingen kan aanleggen. But what kind of dependency are these? Maar wat voor soort afhankelijkheid is dat dan eigenlijk? Absolute or not absolute? Is dat absolute afhankelijkheid of niet? Not absolute. Het is niet volledige We don't afhankelijkheid. need a car, we don't need electricity. We hebben die outside. auto en die elektriciteit niet werkelijk nodig. Yes, you know, there are not absolute dependencies. Ze zijn niet absolute volledige afhankelijkheid. So we are in a society and we can help each other, and that's not a problem. Wij leven in een maatschappij, we kunnen elkaar helpen, dat is geen enkel probleem. As long as we're not dependent on someone for love, everything is good. Zolang we niet van elkaar afhankelijk zijn voor liefde, dan is het oké. But if we are dependent for someone to love us, Maar als we afhankelijk zijn van iemand om ons lief te hebben, which usually our relationships are, en dat krijg je in relaties, then we are in trouble. dan komen we in de moeilijkheden. Maybe not at the beginning, Misschien nog niet in het begin, but there comes a time maar er komt een moment, when we get in real trouble. dan kom je wel in de moeilijkheden. I explain you the trouble. En ik zal het uitleggen. If I love my wife to be loved, Als ik mijn vrouw lief heb om zelf geliefd te worden, what do I do when she does not love me anymore? wat doe ik dan wanneer zij mij niet meer lief heeft? What do I do then? Wat doe ik dan? I tell you a story where I learned a lot of things. Ik zal je een verhaal vertellen. Ik heb daar veel van geleerd. I was at the beginning in my practice. It might be even 7 years ago or 6. Het was in het begin toen ik mijn praktijk begon, het ongeveer 7 jaar geleden. And the lady came to me with severe headaches En een vrouw kwam bij mij met zware hoofdpijn. for 14 days. 14 dagen lang. And she already got antibiotics and medication because her doctor said that she might have a sinusitis, an infection. Ze had al antibiotica gekregen, andere medicijnen, omdat de arts dacht dat ze een of andere ontsteking in de voorhoofdholte But her ontsteking pain had. didn't go away, so he sent her Maar to the specialist. de pijn Or came ging to niet me. weg, dus ze ging naar een specialist en ze kwam bij mij. And so I looked into her nose and there was sunshine. Dus ik keek in haar neus en de zon scheen er. I mean, everything was right. Alles was in orde. And so, but she made an impression on me that she has pain, so I was a little bit afraid. So I said, let's go to make an X-ray to see if she has any brain tumor or maybe bleeding in her brain. Maar ik kreeg de indruk dat ze echt in pijn was. Dus ik zei, laten we verder kijken en laten we röntgenfoto's van de hersenen nemen. Want misschien is er wel een tumor of een bloeding of zoiets. So I sent her, and she came the same day back with the pictures. Ik stuurde haar dus weg en dezelfde dag kwam ze terug met de röntgenfoto's. And the pictures were all perfect. En alles was in orde. No brain tumor, Volmaakt. no sinusitis, no... Geen hersentumor, geen voorhoofdscholteontsteking, geen bloeding. So where do we perceive pain? Waar worden we ons pijn bewust? In the cortex. In de cortex. The limbic system sends it up there. It Het says, limbic systeem stuurt het daar I'm naartoe. hurt. En het zegt van, ik heb The pijn. feelings goes to the cortex. De gevoelens gaan naar de cortex. See, only the spirit can interpret what comes from down. Alleen de geest kan interpreteren wat er van beneden afkomt. And so he feels this pain, but now he needs to understand why because the body makes him pain. Dus nou voelt hij die pijn en nu moet hij begrijpen waarom het lichaam die pijn voelt. So, if I didn't, no one gave her one on her head. So he had no, Niemand sloeg haar op het beating. hoofd met iets. so if she was not beaten, then where does the pain come from? Dus als ze niet geslagen werd, waar kwam die pijn dan vandaan? It can come only from her thoughts. Het kan alleen maar van haar gedachten komen. No beating, no, you know? Er was geen slag op het hoofd geweest of wat dan ook. For 14 days that pain.
En dan 14 dagen lang die pijn. So I asked her the question, what happened 14 days ago? En toen vroeg ik haar, wat is er 14 dagen geleden gebeurd? And she said to me, 14 days ago, she got the information that her boyfriend betrayed her. 14 dagen geleden had ze het nieuws te horen gekregen dat haar vriend haar bedroog. So she got this friend for 1 year. En ze had die vriend al een jaar lang. She moved from far away to come to him and live with him. She was in her 30s. Ze was van ver weg verhuisd om bij hem te kunnen zijn en ze was een 30er. To see that after 1 year, he just betrays her. En dan zag ze dat hij na 1 jaar haar bedroog. But now let us see, why does she has headache? Maar nu laten we eens nadenken, waarom heeft ze die hoofdpijn? After she received the information. Nadat ze die informatie ontvangen heeft. Who does make her the headache? The boyfriend or she? Wie geeft haar de hoofdpijn? Haar vriend of zijzelf? She. I think she. I mean, it's obvious. The boyfriend didn't even touch her body. Het is duidelijk dat haar vriend haar lichaam niet aanraakte. So he didn't touch her, but her body hurts. Hij heeft haar niet aangeraakt, maar toch heeft ze pijn aan haar lichaam. Now, let us see what is wrong in her thinking. Laten we ons nu eens bekijken wat er verkeerd is in haar denken. Before she knew what the boyfriend was doing, Voordat zij wist wat haar vriend deed, how was she thinking about her boyfriend? hoe dacht ze toen over die vriend? So you see, she was thinking here Ze dacht lovingly, yes? liefdevolle gedachten. So she was thinking lovingly, was she? Ze dacht liefdevolle gedachten. She was thinking, oh, what a good boyfriend I En ze have. dacht, oh wat heb ik een goede vriend. I'm so glad I have him. En ik ben zo blij met hem. Yes? You see, when you think lovingly of a person, can you ever feel bad? Als je dus liefdevol over iemand denkt, kun je je dan slecht voelen? Yes or no? Ja of nee? There is no possibility of that. Dat is niet mogelijk. The limbic system Het limbic systeem is trained for love thoughts. is opgeleid voor liefdesgedachten. In a moment he gets love thoughts, he makes a lot of chemistry that goes up into the bloodstream and makes us feel the best. En zodra hij liefdevolle gedachten ontvangt, maakt het chemische substanties die door het hele lichaam gaan en wij voelen ons goed. So you can never feel bad when you have love thoughts toward another person. Als je dus liefdevolle gedachten hebt naar een ander toe, voel je je niet slecht. But now, Maar nu, so here she was loving, okay? hier had ze Is the dus boyfriend. liefde. En dat is de vriend. And as long as you love, everything is fine. En zolang je lief hebt, alles gaat goed. Even though if you think you live from his love. Ook al denk je dat je van zijn liefde leeft. But now, Maar nu she's in a problem. heeft ze een probleem. What changes in her cortex? Wat verandert er in haar cortex? What changes? Wat verandert daar? The way how she thinks about him. De manier waarop ze over hem denkt. So she stops thinking good about him. Ze houdt op goed te denken over hem. And she has another person also who does not think she very well. Who is that person? En er is nog iemand anders die niet zo goed erover denkt. En wie is dat? The lady who he betrayed. De vriendin met wie hij haar bedrogen heeft. And as it is happened, I didn't ask her, but sometimes happens it's her best friend. En het is niet altijd het geval, maar het gebeurt wel eens dat dat haar beste vriendin is. Then you get even severe headaches. Dan krijg je echt hoofdpijn. Yeah? Because you are betrayed double. Want dan ben je dubbel bedrogen. Two friends. Door 2 vrienden. That hurts, does it? En dat doet pijn. Okay. Now, she stops thinking lovingly on 2 persons. Nu houdt ze op liefdevol te denken over 2 personen. And it's interesting, her limbic system just cries and says, "Ow!" En haar limbic systeem
roept uit, auw. Would she ever recognize that she is making her own headache? Heeft ze beseft dat ze haar eigen hoofdpijn maakt? Would she recognize that? Zou ze dat in de gaten hebben? No, because she's in right. Did she do anything wrong? Want ze staat in haar recht. Zij heeft toch niks verkeerd gedaan? She didn't do anything wrong, but in the moment she hears it, she makes and does something that does the body destroy. Maar zodra ze die gedachte heeft, is er iets waardoor haar lichaam vernietigt. And she cannot help. En ze kan er niets tegen doen. Would you? Jullie? Would you be possible to help them? Zouden jullie dat kunnen? I have a patient who, after 20 years, got the information that his wife is betraying him now for 20 years. Ja. Er is iemand die ik ken en die, na 20 jaar komt hij erachter dat zijn vrouw hem al 20 jaar bedriegt. And he has 3 sons, and the middle son is not from him. Ja, en hij heeft 3 zonen en de middelste is niet van hem. Now, is this man sick or not? Is deze man ziek, ja of nee? He got a severe depression, Hij werd zeer depressief. wanting to kill himself. Hij wilde zelfs zelfmoord plegen. It took about 6 years until the depression went to the point that he was brought into the hospital. Het duurde 6 jaar voordat die ziekte hem zo ver bracht dat hij zelfs opgenomen moest worden. So it's not immediately, I mean, he might have had headache at the beginning, but depression comes on the long term. Hij had misschien wel hoofdpijn in het begin, maar depressie, dat werkt op de lange termijn. You see, there comes the wrong electrical energy, and here serotonin is not built anymore. Er komt dus de verkeerde elektrische energie en serotonen worden dan niet meer gemaakt in het That elektrische systeem. helps that the cortex cells should work very well, are not there, and so it makes the cortex not be able to work like it should work. En dat zijn weer stoffen die ervoor zorgen dat de cortex goed werkt. En als die er niet zijn, dan gaat dat niet goed. And after he got his medication, he got a tinnitus, a ear noise in his left ear. En nadat hij medicijn had gekregen, kreeg hij een vervelend geluid in zijn oor. So that's why he came to me as an ENT. En daar kwam hij bij mij. Now, did he solve his problem by giving medication for his depression? Heeft hij dus zijn probleem opgelost door He now has the sound in his ear. depressie? Nu heeft hij dus dat geluid in zijn oren. And what will happen next? Wat gebeurt er daarna? If he will not change his thoughts about his wife, Als hij zijn gedachten niet verandert over zijn vrouw, what will happen next? wat zal er dan gebeuren? Everything can happen. Alles kan He can have a gebeuren. stroke, he can have cancer, hersenbloeding krijgen, hij kan have kanker krijgen. everything that is possible in the Alles body to wat mogelijk is in je lichaam kan gebeuren. If you would be that man, how could you help yourself? Als jij die persoon was, hoe zou je dan jezelf kunnen helpen? Could you? Zou je dat kunnen? You see, let us come to the conclusion for tonight. Laat ons bij de slotsom voor vanavond komen. What is the law of the body that we need to respect with our spirits? Welke wet van ons lichaam moeten wij gehoorzamen met onze geest? That we do not hurt our body, Zodat we ons lichaam niet pijn doen, but give of you the schade best toebrengen. energy. What is that? Maar dat we het goede energie to geven. respect. Wat moeten we dan gehoorzamen? We must be able to think always lovingly about anyone, no matter what he has done or not has done. Wij moeten dus liefdevol denken over iedere persoon en het maakt niet uit wat die persoon ons heeft aangedaan. Loving thoughts, Liefdevolle gedachten, understanding, begrip, well-meant thoughts gedachten met goede bedoelingen. to any person
at any situation, Voor iedere persoon, in alle omstandigheden, whatever he has done to wat you. hij ook jou aangedaan heeft. That's the demand of the gene. Dat is wat de genen vragen. And the spirit needs to give it that the gene might function well. En de geest moet het geven zodat de genen goed kunnen functioneren. But if you are in a situation where you think you feel it from him, Maar als je een situatie hebt waarbij je denkt dat je van hem dat ontvangt, what do you do when he does not love you anymore? wat doe je dan wanneer hij jou niet meer lief heeft? What do you do? Wat doe je dan? You stop loving him. Dan stop je ook met hem lief te hebben. And you hurt only yourself. En dan heb je alleen jezelf tekort gedaan, schade gedaan. You might influence the other person by not loving him, Je because zou he's die- in the same mindset. Je Wants zou to die andere love, persoon wel schade kunnen toebrengen omdat hij dezelfde gedachten heeft als jij. but he won't get sick, Maar hij wordt niet ziek. except he does not love you anymore. Alleen hij houdt niet meer van jou. So I learned a lesson. Dus ik heb een les geleerd. It doesn't matter if my wife loves me or not. Het maakt niet uit of mijn vrouw mij lief heeft of niet. My limbic system knows only if I love her. Mijn limbic systeem weet alleen maar of ik haar lief heb. My genes only perceive what I do. Mijn genen hebben alleen maar de informatie wat ik doe naar haar toe. And the more I love her, the more better I feel. En hoe meer ik haar lief heb, hoe beter ik me voel. And it doesn't matter how she is. En het maakt niet uit hoe zij zich voelt. Good or not good? Is dat zo of niet? You see, it took me a long time to learn that lesson. Het heeft mij een lange tijd geduurd eer ik deze les geleerd had. And I have understood it in my consciousness. Ik heb het in mijn bewustzijn begrepen, But my heart, which is in the subconscious, maar mijn hart, wat in het onderbewuste is, still deceives me sometimes. dus misleidt ook mij nog wel eens. That I get upset about my wife. Pardon? That I get upset. Oh, dat ik van streek raak door mijn vrouw. It's rarer because every time I get upset, I get a sickness. En het is steeds zeldzamer, want iedere keer wanneer ik boos word op haar, dan word ik ziek. It's like putting the hand of the oven and you all the time get burned, and someday you will stop putting the hand Het on is the oven. net zoals je de hete oven aanraakt en je verbrandt, dan komt een dag dat je dat niet meer doet. Yes or no? Ja of nee? Or you say, well, that's it. I don't want to live anymore. Of je zegt van, nou ja, ik wil niet meer leven. But I think it's good that we are made to love. Maar ik denk dat het goed is dat wij gemaakt zijn om lief te You hebben. like it? Vindt u You dat like that prettig? idea? You see, there is no better feeling that we can have when we accept we love. Er is geen beter gevoel dan dat wij krijgen wanneer wij lief hebben. And I finish the story with two people that are in love. En ik eindig mijn verhaal met twee mensen die verliefd zijn. Why do we feel so good when we are in love? Waarom voelen we ons zo fijn als we verliefd zijn? Why? Waarom? And why does that with the time disappear? En waarom verdwijnt dat met de tijd? So at the beginning, I say, we see in the other a big treasure. We say, well, he's diamond, or she's diamond. I got what I searched for. In het begin zien we de ander als een edelsteen, zoals een diamant. Het is alles wat we begeren. So when you have that diamond, you see, wow, so good. En wanneer we die diamant of die edelsteen dan hebben, dan denken we, oh, geweldig. But after 2-3 weeks, Maar na 2 of 3 weken, maybe, misschien, you see that the diamond has a few scratches. dan zie je dat die diamant een paar krassen erop heeft. And if you look with the loop, yes, with the Ja. glass, En als je met een vergrootglas kijkt, you will see, well, this diamond is not really a diamond. dan zie je dat, oh, deze diamant is toch niet echt een diamant. And so what happens with your feelings? Wat gebeurt er met je gevoelens? What happens with them? Wat gebeurt er? They reduce.
Ze nemen af. And so people come at the end of a relationship and say, I don't feel anything for it. En aan het einde van een relatie, dan zeggen mensen, ik voel niks meer voor die persoon. Yes, of course, because you have no value in them. Want natuurlijk, want je ziet er geen waarde meer in. I will explain you tomorrow night if you are willing to come. Tot morgen, als jullie willen komen, zal ik het verder uitleggen. The matter why we all think that we need to be loved. Waarom we denken dat we geliefd moeten worden. And how our subconscious, that is our heart, are functioning. En hoe ons onderbewustzijn, ons hart, hoe dat werkt. And how the heart betrays ourselves that we are in a situation where we cannot love anymore. En hoe ons onderbewustzijn, ons hart ons kan bedriegen om ons in een gedachte te brengen dat wij niet meer geliefd kunnen worden. If you are in a situation where you can have no pleasant thought about a person, en als je in een situatie bent waarbij je geen goede gedachten meer over een ander kunt hebben, you kill yourself. Dan pleeg je eigenlijk zelfmoord. And there is no other choice. En er is geen andere keus. That's why we need to understand. En daarom moeten we begrijpen that we need to love continually. Dat we voortdurend moeten liefhebben. It doesn't matter. Het maakt niet uit. What the other does. Wat de ander doet. That's why I believe in the Bible. Daarom geloof ik in de Bijbel. You see, in the Bible you will not find one Bible verse. In de Bijbel vind je niet één vers. That tells you you need to be loved. That you Dat fill je up your geliefd moet life. worden om je leven te kunnen leven. But you find on any page. Maar op elke bladzijde. That you need to love. Daar vind je dat je moet liefhebben. That you might live. Dat je kunt leven. And the law says, love thy neighbor as thyself. En de wet zegt, heb uw naaste lief als uzelf. And it doesn't say then anything how the neighbor must be. En er staat niets over de naaste, hoe die moet zijn. The neighbor can be the one who abused you. En die naaste, dat kan iemand zijn die jou heeft kwaad gedaan. The neighbor could be the one who beat you. Die jou geslagen heeft. Who have stolen you everything. Die jouw bezittingen heeft gestolen. It doesn't matter who the neighbor is. Het maakt niet uit wie de naaste is. If you do not love him anymore, als je hem niet meer lief hebt, you will die. Dan zul je sterven. And you will die on your own hands. En het zal je eigen hand zijn die dat veroorzaakt. Is the problem of our lives. En dat is het probleem van ons leven. We need to love continually. We moeten voortdurend lief hebben. But we have no capacity anymore. Maar we hebben de capaciteit daarvoor niet meer. That's why we need to have a way back into the law. En daarom moet onze weg terug naar de wet zijn. Because the law demands from life love. Want de wet eist van het leven liefde. And if we can keep that law to love thy neighbor as thyself. En als we die wet kunnen houden om onze naaste lief te hebben als onszelf. Our lives will get healed. Dan zullen wij genezing vinden in ons leven. Our nerves will be feeding the whole body with life. Dan zullen onze zenuwen ons hele lichaam voeden met leven. We will feel good. We zullen ons goed voelen. And our lives will be a blessing. En ons leven zal een zegen zijn. To all around us. Voor allen om ons heen. Do you want to love? Wilt u lief hebben? I give you homework for tonight. Ik geef je huiswerk mee voor vanavond. Let us think about. Laat ons nadenken. Do you like the idea that you need to love anyone? Laat ons nadenken over de gedachte of u het prettig vindt dat het nodig is om anderen lief te hebben. Do you like that the one who created us made us so that we must love to live? Vindt u de gedachte prettig dat degene die ons geschapen heeft, ons zo gemaakt heeft, dat wij moeten lief hebben? Or you find it a burden to love? Of vindt u het een last om lief te hebben? Because you see, we can say, I don't like it, how I am made, and that's it.
We are allowed to not like it how we are made. We kunnen ook zeggen van ja, nou, ik vind het niet goed zoals ik gemaakt ben. Ik vind het niet prettig, ik wil dat niet. But I would like you to think, if you look to yourself, how God created you, that you said, wow, He made me to love. Maar ik zou willen dat u naar uzelf kijkt en zegt dat God heeft mij geschapen om lief te hebben. To be loved. Niet om geliefd te worden. He made me to be an active person. Hij heeft mij geschapen om een actieve persoon te zijn. I like this idea. Ik hou van die gedachte. He designed me very well. Hij heeft mij goed ontworpen. There is no better thing than to love. Er is niets beters dan lief te hebben. Look at the young people when they are in love. Kijk naar jonge mensen als ze verliefd zijn. There is no better thing for life. Er is niets beter in het leven dan liefde. But we miss it. Maar wij hebben er gebrek aan. By getting confused. Door de verwarring. That we have to give it. Dat wij het moeten ontvangen. Instead of demanding it from others. Dat we in plaats van het van anderen te eisen. So maybe tomorrow we have also a session of questions and answers. But let's think about, do you like the idea that you need to love always, at any time, and anyone? Morgen hebben we gelegenheid tot vragen stellen en antwoorden. Maar laten we nadenken over de gedachte dat we zo gemaakt zijn dat we liefde moeten geven. Hoe vindt u die gedachte? I like the idea. Ik hou van die gedachte. Sometimes it's uncomfortable. Het is niet altijd gemakkelijk. But I imagine a world just where everyone loves. Maar ik stel me een wereld voor waar iedereen lief heeft. Wouldn't that be nice? Zou dat niet prachtig zijn? Never a conflict. Nooit een conflict. Never an anger. Nooit boosheid. Because I love and everyone loves. Ik heb lief en iedereen heeft lief. And they do not expect to be loved. En ze verwachten niet liefde terug. They're just it's their problem if they love or not. En het is hun probleem of ze het geven of niet. Like it's their problem if they eat or not. Het is net als hun probleem of ze eten of niet, of drinken of niet. Well, I thank you for your patience. Ik dank u voor uw geduld. And I hope we see us tomorrow. En ik hoop dat u morgen I terugkomt. promise you will have a few surprises. En dan zult u nog een paar verrassingen you horen. function in your subconscious. Hoe u functioneert in uw onderbewustzijn. I can you give you a clue? Ik kan u nu al een hint geven. That all subconsciousness are the same. Dat alle onderbewustzijn is bij iedereen hetzelfde. So makes that you curious. Als dat jullie nieuwsgierig maakt. We are all in the same functioning in our subconscious. We zijn allemaal hetzelfde in ons functioneren in het onderbewustzijn. And it is the greatest discovery that I'm very thankful to God that I ever came to understand how the human being thinks and where all decisions starts from. Het is de grootste ontdekking waar ik heel dankbaar ben voor God dat Hij mij inzicht heeft gegeven om te ontdekken hoe we allemaal op dezelfde manier functioneren op dat gebied. So tomorrow we try to reach the top. Morgen proberen we de top van de berg te bereiken. Thank you for listening. Dank u voor het luisteren.